toekomst van Analytics is voor mij dat de beleving van de auto zoals we die kennen enorm zal veranderen. Op dit moment rijden we allemaal rond in auto's met toch ongeveer dezelfde dashboards, met allemaal dezelfde functionaliteit. Door de nieuwe technische ontwikkelingen kunnen we ons dashboard voortaan inrichten zoals we dat zelf willen.